Ik ken hier mijn zorgen kwijt. Ik ken je van alles leuks doen. Mijn vriend ben hier. Ik vind je gewoon hartstikke leuk. 3, 2, 1. Op de middelbare squalle CSG Het Liutger in Burgum is een jeugdsoos iepenen. Alle tiestjes en waasjes kunnen de band deelkomen voor een speeltje of gewoon om even te chillen. Een initiatief van de squalle en het jongerenwerk in keerwerking met de leerlingen. We gaan samen met een werkgroep van zo'n 10 jongeren hebben we hier de jeugdsoos opzetten. Wel mij de jeugd vonden we heel belangrijk, want zoals rent net zonder mijwerking van de jeugd. Het is ook voor hun, van hun. Ze hadden daar vooral een grote rol in en we hebben daar vooral in ondersteund. Een oud klaslokaal moest verbouwd worden tot een echte soos. Een uitdaging, maar dat is nevens diks juist leerzaam. Het wie is gewoon een opslaghok. Dus het wie natuurlijk wel een beetje lastig om ten eerste de jeugd te leren van goh, het kan wat leuks worden. En ten tweede vonden we het heel leuk om de jeugd kennis van mij te leren mij een jeugdsoos. Wat is het eigenlijk? Hoe werkt dat dan? We hebben hier onder andere een tafel geplaatst. We hebben stoelen, zitzakken. Volgens mij, nee, de televisie is hier al. We hebben troepsas, tafeltjes en oren nutteloze dingen hebben we je fjothellen. We hebben klok geplaatst, al je plantjes. Ik heb actie georganiseerd om tekeningen mee te kunnen krijgen. Ja, en we hebben speeltjes zoals Uno, pesten, beveren, exploding kittens en nog volle meer. Van een potje darten ont een serieus peteer. Alles is mogelijk in de soos. In ieder geval dat de leerlingen een leuke plek hebben waar ze even kunnen relaxen. En waar ook mooie gesprekken ontstaan. En waar ze soms gewoon eens met elkaar ook dingen kunnen bespreken. En ook met de jongerenwerkers dingen kunnen bespreken. Ja, die ze misschien thuis niet durven zeggen. Of die ze op school niet met de coaches bespreken. En gewoon een plek waar ze zich lekker thuis voelen. En dat viel dat plak ont nota wel. Ik kan daar gewoon heel veel leuke dingen doen. En je hoeft daar niet in de kantine met heel veel mensen daar te zitten of zo. Het is wel rustig ook. Normaal zie je het op de telefoon, maar ook is bijvoorbeeld speeltje van. Dus dat is wel wat anders, ja.